want ik vergeet dich niet. In de schemer voor een duister ben ik even naar Blauwdorp terug geweest. Nee, ik vergeet dich niet. Even kijken voor een duister ben ik stiekem. Het buurtnetwerk is gruts op al deze projecten die gerealiseerd kunnen worden dankzij de burgerbegroting Maastricht. 14 projecten voor onze wijk nummer 14. Wij willen graag alle bewoners die de projecten hebben aangevraagd bedanken voor hun harde werk. Gruts op Tich. Kunstenaars uit Mariaberg verfraaien elektriciteitskastjes in de wijk met kunstwerken die verhalen van buurtbewoners vertellen. Zo zorgt Gruts ervoor dat bewoners trots zijn op Mariaberg. Wassen in Blauwdorp. Maaike van de Buurtbrug heeft geld gekregen om een wasmachine, een droger en een diepvries aan te schaffen. Hiermee kan de Buurtbrug buurtbewoners helpen met het wassen van kleding en het verzorgen van warme maaltijden. Help de kippen de winter door. De kippenren van Mariaberg heeft geld gekregen om een buitenkraan te gebruiken en zonnepanelen te plaatsen. Dit zorgt voor water en stroom voor de kippen en hun hok. De Gezet van Mariaberg. Vrijwilligers van de Gezet van Mariaberg vragen een bijdrage voor de buurtkrant. De krant bereikt bijna alle bewoners en verschijnt 4 keer per jaar in een oplage van 2400 stuks. Kindvriendelijke straten. Projectindiener wil dat Pantavia Pensioen en de Florenstraat veiliger maken door verkeersborden te plaatsen die wijzen op spelende kinderen. Dit bevordert een veilige omgeving en een respectvolle omgang. Kunst verbindt. Buurnetwerk Mariaberg laat in het buurtpark aan de Blauwe Loper een kunstwerk maken waarop bewoners samen kunnen zitten. Kunstenaar Maarten van den Berg betrekt de buurtbewoners bij het ontwerp. De inloop in actie. De inloop organiseert creatieve activiteiten zoals tekenworkshops, muzieklessen in het buurtcentrum. Het doel is dat bewoners en kunstenaars elkaar leren kennen en hun talenten ontdekken. Op het Plantavia Pensioen zijn een aantal inwoners van Trichterveld die graag willen uitbreiden met 2 jeu de boelbanen in mooi gevarieerd groen. Ze willen zo graag de bewoners meer met elkaar verbinden. Er zijn nu nog wat gesprekken met andere bewoners om te horen wat iedereen ervan vindt. Naaiatelier Mariaberg. De inloop is een ontmoetingsplek in het buurtcentrum waar vrouwen samen naaien. Met het budget kunnen zij hun naaimachines laten nakijken en soms naailessen volgen. Mini Museum Mariaberg. Rick plaatst samen met Ruud kleine museumkastjes in de buurt om werk van buurtbewoners tentoon te stellen. Dit zet lokale kunst in de schijnwerpers en creëert een mini museumroute door Mariaberg. Natuurspeeltuin bij de kippen van Mariaberg. Ouders en het CNME leggen een natuurspeeltuin aan op het kippenveldje met duurzame materialen. De speeltuin brengt de buurt dichter bij elkaar en biedt een speelplek voor kinderen. Hoe meer kippen, hoe meer getokkel, hoe meer eieren. De kippenren van Mariaberg krijgt een nieuw groot hok dankzij het budget van de burgerbegroting. Hiermee kan de kippenren blijven bestaan en uitgebreid worden. Kinderdag Mariaberg. De kinderraad van Gruts organiseert een kinderdag met workshops en activiteiten zodat kinderen elkaar beter leren kennen en ontdekken wat er in de buurt te doen is. Flower Ninjas, Sophie en vrijwilligers ontwerpen en zaaien bloemenmixen om het grasveld aan het Fatimaplein.
Ze onderzoeken de impact op de biodiversiteit en bodemkwaliteit en betrekken buurtbewoners bij het duurzaam oosten en verwerken van bloemen. Het is natuurlijk een burgerbegrotingproject, dus het is... Dus aan de ene kant zit er een soort van creatieve, inhoudelijke motivatie aan het project. Maar tegelijkertijd merk ik dus dat ja, de buurt is zo betrokken. En ik merk dat mensen echt heel graag willen dat het lukt en dat het mooi wordt. En dat ja, ik heb wel het gevoel dat het voor een soort van trots zorgt of zo. Want mensen vinden dit natuurlijk een heel mooi plein. Heel veel mensen kijken uit op dit plein. En als het een beetje kleuriger wordt en vrolijker, denk ik... Ja, dat dat gewoon wel een toegevoegde waarde heeft voor de buurt en voor hoe mensen zich voelen over de buurt.